Dames en heren, jullie is terug bij Kaba's Onzet voor Sani B. Sani B, wat is je rechte naam? Zandri Banis. Zandri Banis, Yes. van waar ze? Ik is van Sitarasdal. Eindelijk van die palaas gooi wachten. Lekker. Het is bij je plaats hier. Lekker nice. Ik denk Oosten is Die beste. die beste palaas. Oké. Is het ook lemoenen en dat? Ja, is bij lemoenen en haakjes. Oké, zeg al van mij. Rijp, hoe weet ze wanneer lemoenen rijp is? Hoe weet ze dus? Nee, die lemoen. Dat is die lemoen. Die hij. Zoals als ik nog spaar het op, ik heb het toe. En ik vat Waarna het. moet ons kijken? Waarna moet ons kijken om te zien? Kijk, ik is nou niet zo'n dieptes met die vruchten aan die palaas rond te zien. Maar zoals ik het kijk, ik ruik het. Oh. Hoe ruikt een rechte lemoen? Hij ruikt, kom ik maak een voorbeeld met een wat lemoen. Mm. Dan gaan hij ruikt. Zijn in dat kreebje om hij ruikt zoet. Zoet, ja. Oké. Zoet, helemaal nog rijk. Ja, hij zo ik het kijk, maar... Zo, ze gaan niet achter size aan. Ja, eindelijk, want zeker die kleintjes. En dan is hij ook zoet. Tomaten is goed, is... Ja, verschillende soorten. Ik Zeker in ga Nederland nou zijn vanaf- goed, nevels zijn goed, dus dan krijg je klein nevels. En kleintjes is ook bij je zoet. Man, Het ons klinkt nog dus- red zo. Je gaat diep in die Oké, lemoen. nevel. Ja, boss, kijk net naar die nevel. Hij is de moral of the story. Kijk naar die nevel. Oké, hij was een van die contestants, zoals bij die school laatst jaar geweest, hij was een van die contestants wat gebind. Ja. So, ons moes voor my site gegee het. Onthou jy nie mense nou wys hoekom het jy gebind. Verstaan jy? So die bus wat jy nog gaan doen. Ponga wat se beat gaat jy vir Ik hom ga gee? gewoon een zachte type talent zo beat geven. Wat sê hoekom het jy gewen? Hoe kom je die gewinnen? Die beat se naam is hoekom het jy gewen? Let's go. Dames en heren, Zani B. let's go. Ja. Wat lemoen, nakies, lemoen. Let's go. Je weet die lewe maakt zo seer. Zani B gedagtes. Let's go. Wanneer mensen luisteren wat ik wil zeggen, moeten juist aan ons vertoezien dat de realiteit vereert van kennis wat niks het wordt aan ons gebreken is dit aan veen. Dis die rede wat verhoed dat ons kennis er waar is geen een. Ons wordt gedrugs, uitgemaakt voor wat? Die pressie is die rede dat ons kennis vat aan drugs. Niet verslaan dat ons nog stap in die feit dat ons hoe dat lachen laat me voelen dat onze mensen is vastgevangen in een gat. Damn. Misschien is het deel van die leven. Het maakt recht voor jou is, maar ik is net ontevreden. Ik wil hier onze mensen moet allemaal naar bieden streven. En vergeet van al die vieren en focus net op je stevens. Als ik verkeerd is, zal ik voor elke woord vertellen. Maar deze ding was kennis, dat is regel om iemand doen te maken. Mensen wat geroepen raken, hoe kennis met het voort. We gaan het vadereren, hele gemeenschap om kunnen groeien te maken. Als ons kan samenstaan, zal dingen bij je beter week. Van jouw maase kind is mijn maase kind, ons beter dan geen jouw maase kind. Van mijn maase kind het liefde in. Jouw maase kind zal mijn maase kind het beter in. Maak succes, de grootste woord in de kop. Vol goed dromen in, maak zeker dat niemand voor jou kan stoppen. Ik weer stel je wat het voelt alsof alles begint te vroeg. Wat doe niet opgeen, is het al jouw vertrouwen binnen ons God. Hij zal een way maken, mijn God zal voor jou bijstaan. Zet zijn het extra indag en vernevis wat jou uitlacht. Want jouw effort wat zij maakt, dit is Sarah wat zij zei. Zoals die vruchten pluk gaan die mensen jou vooruit zij maakt. Het is net als zelf, want dingen gaan verbeteren. Ik hoop ze luister clearly wat ik zie in mijn muzieken. Ik ga succes bereiken, dat is ik verzieken. Hoop ze weet dat ik reken naar Citer is dan met liefde. Sorry, B. Ja. Jou maase kind is my maase kind. Maak so maar Jou maase kind is my maase kind se dinges. Jou maase kind en my maase kind se vingers.